Al Gore heeft een meesterlijke film gemaakt. Ik vind het zelf echt filmisch gezien een meesterwerk. Maar dan zeg ik altijd wel bij, het is een meesterwerk van misleidende klimaatpropaganda. If you look at the 10 hottest years ever measured, they've all occurred in the last 14 years. And the hottest of all was 2005. De aarde warmt op en dat komt omdat wij mensen te veel CO2 uitstoten. De mens is verantwoordelijk voor het broeikaseffect. Maar is dat wel zo? Als je dus opwarming wil meten, dan kijk je op een thermometer. En als die thermometer geen opwarming aangeeft, dan is er geen opwarming. En zo is het ook zo dat de meest nauwkeurige thermometers die op satellieten, dat die de laatste jaren, sinds februari 1998, geen opwarming meer aangeven. De zonnehypothese. En die hypothese die gaat ervan uit dat fluctuaties in de activiteit van de zon van invloed zijn op de mate waarin kosmische straling onze aarde bereikt. En die kosmische straling op zijn beurt is weer van invloed op de wolkenvorming. En als de zon minder actief is, komt er meer kosmische straling op de aarde, worden er meer wolken gevormd en wordt het zonlicht als het ware meer afgeschermd en wordt het dus kouder. Zoekt wat wetenschappers denken, dan blijkt dat ongeveer 1/3 inderdaad van mening is dat er een door de mens veroorzaakte opwarming plaatsvindt. 1/3 is van mening dat je sceptisch moet zijn ten aanzien van die stelling. En 1/3 neemt daar ergens een tussenpositie in. En dan heb ik het alleen over de klimatologen. Dat is een onderzoek dat onlangs in Duitsland is uitgevoerd. Je zou inderdaad kunnen zeggen dat de politiek het klimaatprobleem heeft gekidnapt. Ik denk dat de intenties goed zijn. Ja, macht en geld gaan op een gegeven moment ook dus een rol spelen. In die zin dat als je er eenmaal dus politiek kapitaal in geïnvesteerd hebt, dan wil je je geloofwaardigheid behouden. En wil je dus niet graag op een ander spoor gaan rijden. Het nadeel van die extra maatregelen is dat ze dus heel veel geld kosten. En dat betekent welvaartsverlies, verspilling. En dat ze absoluut geen effect hebben. Ik ben dus zelf een groot voorstander van zuinige omgang, voorzichtige omgang met het milieu. Ik ben dus ook groot voorstander van zuinig energieverbruik. Maar het moet wel gebeuren op grond van de goede overwegingen, de goede redenen en de goede hypothese.